ben nu eigenlijk ook wel op zoek om weer iets te kopen. Breda Nu. Je weet het meteen. Onze koningin Maxima heeft vandaag de Week van het Geld ingeluid in Breda. Wij vragen de mensen vandaag, ben jij een beetje een help met geld? Nou, ik let wel goed op, ja. Ja, niet bepaald een held. Ik geef het veel snel uit en het komt veel te langzaam binnen. Ja, we zijn wel een held met geld, maar we hebben vandaag ons salaris gekregen. En zij heeft een studiedag van school. En dan is het toch wel ietsje lastiger om hier je geld niet zo makkelijk uit te geven. Maar we letten er wel op, hè? Een beetje. Ja, want we overleggen wel en we kijken wel wat hebben we nodig en wat hebben we minder hard nodig. Maar ja, we geven ook wel soms iets uit aan dingen die we iets minder hard nodig hebben. Dus geld, ja, redelijk wel, dacht ik. Ik denk wel redelijk eigenlijk. Ik kan er best wel goed mee overweg. Dus ja. En hoe dan? Hoe ga je goed om met geld? Ik hou bij wat ik uitgeef. En ik weet ook wel af wat ik belangrijk vind en wat ik niet belangrijk vind. Ik denk niet. Ik doe mijn best, maar ik liep net ook de tuigen in. Uiteindelijk ben ik wel uitgegaan zonder iets te kopen, maar... Ik ben nu eigenlijk ook wel op zoek om weer iets te kopen. Niet echt. Waarom niet? Ja, stappen. Maar gaat het meeste geld wel nooit, denk ik. En spaart u ook nog ergens voor? We zorgen altijd wel dat we op de spaarrekening een beetje reserve hebben. Voor? Want als... Nee, ja, mijn rijbewijs, maar dat duurt nog even. Dus ja. Voor? Nee, niet echt. Nee. Waarom niet? Ja, ik weet niet wat ik dan moet kopen. Ook iets voor je rijbewijs of een huis later? Dat is toch dan niet, hoor. Nee, maar ik vind het wel fijn om gewoon altijd spaargeld te hebben, zodat als er iets gebeurt, dat ik altijd iets heb. Ik krijg gewoon geld en dan ga ik gewoon goed mee om. Dan koop ik leuke dingen. Ja, ik ga samenwonen, dus dat gaat ook wel wat kosten. En ja, ik ben dus bijna klaar met mijn studie, dus dan is het wel fijn om iets achter de hand te hebben. Voor de mensen die misschien niet zo'n held zijn met geld, heeft u daar nog een goede tip voor? Niet meer uitgeven dan dat je... binnenkrijgt. Een tip, ja. Kijken, wat heb je echt nodig en wat is extra? Ja, hou een kasboek bij, zodat je precies weet wat je waaraan uitgeeft. Minder geld uitgeven of meer geld verdienen. Okay.